Nou, het is begonnen in 2016. Toen hoorde ik eigenlijk, ik werk in een bejaardenhuis en daar werd de bus wegbezuinigd. En toen begon mijn idee over een tuk-tuk te doen, want die bus was weg en die mensen hebben geen vervoer meer naar eten halen of zo, dingetjes halen. En toen dachten we, ik begin een tuk-tuk. Niet alleen voor ouderen, maar ook voor toeristen en voor kinderen en voor iedereen eigenlijk. Dus zodoende is het eigenlijk begonnen. Nou, het is wel vervelend, want ik heb toch een afspraak gedaan en die moeten toch gedaan worden. Hij was net gerevideerd, dus dan moet ik de ANWB weer bellen. Ja, goeiedag, u spreekt Kool uit Olverden. Ik heb weer pech met de wand. Ik had vanmorgen al pech met de wand en de ANWB is geweest. En die heb ik geplakt. Maar niet goed dus, nee. Het is eigenlijk de eerste keer sinds 2 jaar dat ik een lekke wand heb. Dus dat is heel apart. En wat nou? Nou, dan moeten we even afwachten op de ANWB. En dan maken die het wel weer. En dan kan ik weer het voortzetten. Hallo met de tuk-tuk. Nee, ik ben niet beschikbaar. Nee, ik ben niet beschikbaar. Ik heb ook pech onderweg. Van deze klant die nu gaat halen, die heb ik geen telefoonnummer van. Alleen een mail. Dus ja, we moeten maar eventjes wachten. Je belt gewoon mijn nummer op. Jij wil bijvoorbeeld van Akkam naar Terneuzen toe en dan ben ik meestal wel beschikbaar binnen een half uurtje. En dan kom ik dan gewoon naar je adres toe, waar je staat. En nou, ik verdien er wel wat aan, maar niet zo. Doe je het dan meer om de mensen te helpen? Of? Ja, eigenlijk wel. Ja, eigenlijk is het wel begonnen om mensen te helpen. Ja, voor een leuke glimlach op hun gezicht te laten krijgen. Hey, ik ben een beetje laat. Laat ik het weg. Ja, nou geeft niks. Nee. Dat geeft niks, Dat komt goed, hey, hallo. Hoi, mooi dat je me op komt halen. Ga je gaan? Mooi. Dankjewel. Oh. Kan wel hoor. Kan wel. Ik vind het leuk om te rijden, vooral met gekke dingetjes. Dat is het hobby van me. En vooral zomers is het heel leuk om te doen, want allerlei mensen, alle leeftijden, alle rangen en standen, die komen gewoon in mijn tuk zitten. En nou, dat is perfect. Gaan we verder? Goed hoor, ja, lekker aan jou hoor. Mooi. Met jullie ook daar? Ja, prima. Oké. Deze is nu binnenkort 2 jaar oud en ik ga er nog een 1,5 jaar mee doorrijden, denk ik. En dan komt er zo'n Thaise tuk-tuk, een 4-persoons tuk-tuk. En dan moet ik nog even kijken of het elektrisch kan. Want in verband met dit milieu is het ook wel handig om te hebben. Kijken hoe dat gaat worden. Ja. Op bestemming van de toko. Nou, ik zou zeggen, lekker koken. Ja, dankjewel. Ja. Helemaal goed. Dank je. Fijn dat je me even hebt gebracht. Ja, als het graag gedaan. Ja, nou. Dankjewel. Weer een keer. Tot ziens. Ja, Hey, oké. tot ziens. Ja. Bedankt. Hoi, dankjewel.